wanneer vertrekken jullie hier? 5 minuten. En hoeveel kilometers? 30 kan. En die kleine kannetjes gaan dat ook doen? Ja. Het is een gezinssport, het is geen koers. Zet al in de tank, kom niet in beeld. Hallo. Of dat je wel iets gevoel hebt. Hoeveel jaar zit je al? 5 jaar. Ik heb het als ik eerst was. Ah ja. En waar de dikwijls eerst? Dat is flinkse, hè? Zeg, en zijn ze allemaal mee geweest met de fiets? Ja. En waar hebben ze hier gedaan? Die zat zo'n bult, recht op een bult gereden. Dat is cool, hè? Fietsen. Ja. Let op, hè, dat maakt die benen, jongen. We al verschillende jaren dat we dat organiseren, in samenwerking met de gemeente. Ja. En ja, dat vlot goed. En dat varieert van deelnemers van 75, bij manier van spreken, tot zelfs 150. Het is altijd een tocht van ongeveer een 30 kilometer. Met een pauze in, dat ze nog eens iets kunnen drinken. Dus het is eigenlijk bedoeld voor, om het te zeggen, gezinsfietstocht. Met Belgerinkel naar de winkel, dit is ter stimulans dat je minder de auto zou gebruiken. Nu in Kruijbeke, Basel, Ruppelmonde doen we dat voor de 7e keer. En we hebben meer dan 1300 kaarten teruggekregen. Als je dan denkt dat daar 7 telkens op staan, zitten we toch aan een 10.000 keren dat de mensen naar de winkel zijn gegaan met de fiets. Zoals je weet zijn er jaarlijks telkens fietsen te winnen. Nieuwe dingen. Ja. Ja. Oké. Ja, dank u. Ah. Dank je. Alsjeblieft. De fiets is gewonnen door Verheggen Anneke, Doorn 2 in Kruijbeke. En dan onze hoofdprijs is een Belgerinkelfiets die nationaal in alle gemeentes te winnen is. En die wordt geschonken door de gemeente. Dan bellen we die op en die mag zijn fiets ineens komen afhalen. Kant Griselda, Polderstraat 11 in Kruijbeke. Ik ben al alleen over de brug om dat te zien zeker? Ja, maar ik heb het al. Oh. Is je content? Heel content. Ja, wat heb je ervoor moeten doen om de fiets te doen? Dikkels naar de winkel fietsen. En ik vind dat wel leuk. Als nu de helft van de mensen die in Kruijbeke passeert met de fiets zou gaan, ja, zou het dan veel meer plek hebben, hè? Ja, dat wel. Ik als handelaar in de gemeente Kruijbeke vind dat heel positief dat de mensen met de fiets rijden, want dan is er ook plaats voor het doorgaand verkeer van andere gemeenten die ook onze lokale handel kunnen leren kennen. Dat we dat als gemeente blijven ondersteunen, vind ik heel belangrijk naar alle mensen die gestimuleerd worden om meer met de fiets te rijden en zo ook meer kunnen genieten van de lokale middenstand. Ik heb vandaag niet meer gefietst en ik fiets veel te weinig. Als dat jongens ervan niet doet, dan heb ik die attitude, die gewoonte niet. En ik ben daar dus een slachtoffer van gebrek aan beweging. Bewegen is goed voor de gezondheid, dus het is niet alleen goed voor het milieu. Alleen je gaat dan nog doen, dat fietsen. Ja. Fietsen vrouw, hè. Dan moet zij erop, hè. Die ben dan moeten boven doen. Ah ja.